video. Vandaag is het weer tijd voor een alles is op video. Het is een verzameling van producten die ik heb opgemaakt gedurende een lange tijd. Let trouwens niet op de rommelige achtergrond. Het is denk ik ook de eerste op alles is op video op dit kanaal. Op mijn nieuwe kanaal, Fobovlogs. En een van de dingen die ik in de afgelopen maanden heb opgemaakt zijn deze facial wipes. Dit zijn de Gentle Facial Cleansing Wipes van de Primark. Ook heb ik deze Après Shampooing verzorgende conditioner opgebruikt van Nivea. Dit is de Straight and Gloss Care met magnolia extract. Ik weet nog dat die super goed rook, dus daar ben ik blij. Waarom kunnen shampoos en conditioners nooit eigenlijk op hetzelfde moment opraken ongeveer? Dat is echt zo verwarrend. Ook heb ik deze Andrelon bij Masha Sweet Volume Shampoo opgebruikt. Dit is voor fijn en vetloos haar. En ik ben nu nog altijd bezig met de conditioner en ik zit nog lang niet aan het einde. Ik heb eindelijk mijn Zoella Candy Cream Softening Body Lotion opgemaakt. Wie mij al een lange tijd volgt, weet dat ik die in 2016, 2015, zoiets denk ik, heb gekocht in Londen. En die is nu op. Hij rook echt heerlijk en was echt heel erg aangenaam om te gebruiken op mijn lichaam. Ik heb ook een tube Dactara antimicrobium crème opgemaakt. Dit is iets uit de apotheker die ik gebruik voor mijn voeten. Als ik soms een soort schimmel heb op mijn voeten, waar ik regelmatig eigenlijk last van heb. Ik heb ook de Strawberry Hand Cream opgemaakt van de Body Shop. Dit was een heerlijke handcrème. Rook echt fantastisch en kwam heel erg goed van pas deze winter. Want in de winter heb ik echt altijd super, maar dan ook echt super droge handen. En tenslotte heb ik een aantal kaarsjes opgemaakt. Als eerste deze appelkaars van IKEA. Rook echt super, super lekker. Naar een mix van kaneel en nog iets. Ik kan er niet op komen. Als ik hem... Nee. Ik ga hem niet meer vinden, want het is uit de collectie. Maar hij rook zo goed. En ik vond hem ook zo leuk vormgegeven. Dat ik in de solden er nog een paar heb gekocht. Ik heb ook de Sinlig IKEA kaars opgemaakt. Deze brandde 25 uur. En ruikt een beetje zoetig. Naar een soort fruit. Denk naar perzik. Of ja. Hij was ook heel erg fijn. Deze kan je wel nog kopen. Dus die ga ik wel beneden linken. Ik maakte ook twee Primark kaarsen op. Deze Plum Mulberry Scented Candle. Deze brandde op tot 35 uur. Rook echt heel erg lekker. Echt zo'n typische badkamergeur. En hij is niet zo heel gelijk opgebrand zoals je kunt zien. Want hier is er nog een heel hoop kaars. Maar daar kan ik dus niks meer mee doen. Ik denk wel dat ik het potje ga houden voor mijn badkamer. Want ik vind het echt een heel erg mooi potje. En tenslotte een kaars die ik eergisteren heb opgebrand. Dit is de Hufflepuff kaars van de Primark. Ruikt echt ook heel erg lekker, maar denk het wel minst lekker van de afgelopen drie. Hij heeft een iets specifiekere geur. En deze kaars ga ik zeker nog gebruiken omdat ik het glas echt heel erg mooi vind. Dus dan smelt ik eventjes gewoon het kaarsenvet eruit. Deksel vond ik wel echt heel erg lelijk, dus dat gaan we niet meer gaan gebruiken. Behalve, misschien als ik dit er gewoon afwijs, maar ik kan dat eraf wijzen, dan kan ik de kaars wel nog gaan gebruiken. Allee, deksel wel nog gaan gebruiken. Zo, dit was mijn op alles is op video. Hopelijk vonden jullie een leuke video. Laat zeker weten of hier in de poll of ik nog vaker zo'n video's moet maken met wat ik opgebruik. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Toedels!